Elke vrijdag wordt in de Ouverture een lezing gehouden die in het teken staat van Nieuw Babylon 3. Dat houdt in dat vanuit de inwoners, vanuit de betrokkenen, wordt er een visie gevormd over het toekomstbeeld van West-Zeeuws-Vlaanderen. Hoe gaat onze streek eruit zien over 50 jaar? En daar heb ik ook jou bij nodig. Dus graag nodig ik je uit om iedere eerste vrijdag van de maand naar de Ouverture te komen en ook daar je bijdrage te leveren aan onze toekomstvisie. Nou, in het vorige deel hebben we in meer algemene zin gekeken naar ontwikkelingen die van belang zijn voor de economie als zodanig. En ook wel naar mogelijke stadkundige ontwikkelingen, in de zin van dat grenzen in het Europa van over 50 jaar een hele andere rol zullen spelen dan vandaag de dag. Het ging dan over de transitie naar een duurzame economie, naar een circulaire economie, die gebaseerd is, een economie die gebaseerd is op circulaire principes. Die eigenlijk in essentie betekent dat onze hele manier van leven weer moeten inpassen in de aard, de circulaire aard van het leven zelf. En dat we met name in dit gebied toch vooral ook moeten leren kijken naar het zuiden. Omdat daar eigenlijk de natuurlijke stedelijke agglomeratie ligt, waar wij vanuit dit gebied belangrijke functies voor zouden kunnen vervullen. En dat wil ik nu graag wat verder uitwerken naar de verschillende sectoren binnen de economie in dit gebied. En dan is het toch voor de hand liggend om te beginnen bij de primaire sector, namelijk de agrarische sector. Daar hoor je met alle ontwikkelingen waar ik straks op kom rondom het toerisme hier niet zoveel over tegenwoordig. Maar dat blijft toch, zeker in dit gebied, maar überhaupt voor ons mensen, een hele basale functie. Het is niet voor niks dat we dat de primaire sector noemen, hè, waar we gewoon ons voedsel produceren. Laat ik dat toch ook maar eens een keer hier zeggen. Laten we zeggen, het imago van de landbouw en van boeren, ook door allerlei ongelukken die de laatste tijd zichtbaar worden, is niet zo geweldig. Heeft overigens te maken met het toepassen van industriële principes in de landbouw, zeg ik maar even. Die ongelukken die we zien. Maar goed beschouwd is een boer de intermediair tussen de natuur en de gezondheid van mensen. Daar wordt niet vaak zo naar gekeken, maar in essentie is dat wel zo. Een boer is de bemiddelaar tussen de natuurlijke hulpbronnen en laten we zeggen, datgene wat mensen tot zich nemen. En fysiek zijn we niet anders dan wat we in ons leven eten en drinken. En dat besef is, laten we zeggen, op de achtergrond geraakt. Maar dat is wel wat het is. En dan zouden zowel boeren als burgers, als consumenten, laten we zeggen, wel stappen kunnen zetten. Maar goed, dit is een gebied van oudsher sterk agrarisch. En niet ten onrechte, want hier hebben we de beschikking over fantastische landbouwgronden. Hè? Hele vruchtbare zeekleigronden. Die overigens nu al, afhankelijk van waar je kijkt, hier aan de kust, misschien wat is het, 300 jaar oud zijn. En dan wat verderop nog weer een eeuw of een paar eeuwen ouder. En die dus al lang in gebruik zijn. Maar wat we eigenlijk gaandeweg de laatste tijd aan het ontdekken zijn, dat is dat het toepassen van die industriële manier van denken en die lineaire methode in de landbouw, dat die niet alleen in zekere mate een eindig karakter hebben. En dus ik pak nou even het geval van fosfaat. Fosfaat is een absoluut noodzaak om een hoogproductieve landbouw te hebben. Maar fosfaat komt op de wereld eigenlijk maar op 2 plekken in grote hoeveelheden voor. Er is een hele grote mijn in Marokko en er is een hele grote in China. En daar wordt alle fosfaat dat in de landbouw wordt gebruikt, gewonnen. En de schattingen lopen uiteen van hoe lang dat nog meegaat. Maar dat is toch, in het perspectief van Nieuw Babylon, is het ongeveer op
tegen de tijd dat wij hebben gerealiseerd wat jullie willen. Daar komt het eigenlijk op neer. Dus om maar één voorbeeld te noemen, dat is dus een eindige methode. Hè? En dat geldt eigenlijk hetzelfde voor de grondstoffen waaruit we kunstmest maken. Hè? Ook een eindig verhaal. Hè? Dat kan even duren nog, maar een eindig verhaal. Maar dat is niet het enige. Kijk, dus wat er gaandeweg nu toch zichtbaar wordt, dat is dat eigenlijk die methode, kunstmest, bestrijdingsmiddelen, die doden niet alleen maar zeggen de ongewenste insecten op een gewas, maar die doden ook het bodemleven. En het bodemleven is een hele belangrijke bron van productiviteit. Want er worden stoffen gemaakt, micronutriënten, die voor de kwaliteit van het eindproduct, de tarwe of wat het ook is, heel belangrijk zijn. Dus wat er eigenlijk door de hele sterke focus op, laten we zeggen, het bevorderen van de productiviteit per hectare en ook per dier is gebeurd, dat is dat de natuurlijke productiviteit eigenlijk is aangetast. En dat we op die manier ook steeds verder afhankelijk worden van die kunstmatige productiviteit, om het zo maar te zeggen. Ik noem dat de NPK-fixatie. Ik weet niet of ik dan voor veel mensen hier in raadselen spreek. Nou, sommige mensen zitten heftig nee te schudden, maar willen anderen zie ik toch gezicht met een vraagteken. Nou, dus NPK, dat zijn eigenlijk de 3 componenten van kunstmest. Dat is stikstof, fosfaat en kalium. Hè? En door die inputs, die leiden inderdaad tot hele hoge productiviteit. Maar dat betekent eigenlijk wel dat gaandeweg, omdat andere nutriënten die ook in dat product terechtkomen, niet worden aangevuld via kunstmest, dat de bodem steeds verder verarmt. En dat die zogenaamde andere, die micronutriënten, dat die steeds schaarser worden in die grond. En het is gewoon een aangetoond feit dat gaandeweg de kwaliteit in termen van voedingswaarde van wat we produceren achteruit is gegaan. Dus die landbouwmethoden die ons door Wageningen zijn bijgebracht, die hebben weliswaar geleid tot hoge opbrengsten, maar tot lagere kwaliteit. En mijn vaste overtuiging is, en dat zie je ook al overal gebeuren, dat eigenlijk het bewustzijn, waar ik het in de vorige aflevering over had, dat wat we fysiek zijn, is wat we erin gestopt hebben in de loop van de tijd. Dat dus bepalend is voor de kwaliteit van onze fysieke gezondheid. En de verbinding tussen landbouw en de kwaliteit en de voedingswaarde van landbouwproducten en gezondheid, dat wordt het grote thema in de 21e eeuw. En dat hangt overigens weer samen met de opkomst van de zogenaamde levenswetenschappen, de life sciences. Waarbij we nu in heel hoog tempo bezig zijn, wetenschappelijk, om door te dringen in de complexiteit en de subtiliteit van levensprocessen. Je zou kunnen zeggen dat de industriële tijd is gebouwd op steeds verdergaande kennis van dode materie. Daar hebben we de chemie mee ontwikkeld en daar hebben we metaalkunde mee ontwikkeld en allerlei technologie. Maar dat was het werken met dode materie. Maar wat we nu in de 21e eeuw gaan doen, dat is ook met behulp van de informatie- en informatietechnologie, om heel precies in kaart te brengen hoe levende organismen functioneren en hoe het functioneren van die levende organismen, laat ik maar zeggen, op een natuurlijke manier kan worden versterkt. En dat is een hele andere benadering dan, we moeten zorgen dat er genoeg te eten is. Want zo is het landbouwmodel van na de oorlog ontstaan. We willen geen honger en we willen in Europa zelfvoorzienend zijn. Dat was het grote uitgangspunt. En dus is alles gericht geweest op kwantiteit.
En inmiddels hebben we kwantiteit zat, zou ik zeggen. Bovendien stagneert in onze contraille de bevolking. Dus we gaan nu een fase in waarin we met behulp van de inzichten uit de levenswetenschappen gaan kijken hoe we door op gezonde bodems, op een gezonde manier voedsel kunnen produceren die mensen helpen om gezond te blijven. Dat is de oriëntatie voor de komende periode. En dat betekent dus, zo goed als waar ik het over had in algemene zin, met mijn verhaal over de circulaire economie, een fundamentele heroriëntatie van de manier waarop landbouw functioneert. En dat betekent dus in feite het terugdringen van het gebruik van chemie in de landbouw. Ik zeg niet helemaal afzweren, want je kunt ook biochemische producten maken. En je kunt met behulp van de life sciences, daar zijn we nu geloof ik vrij dichtbij, ook planten zodanig kweken dat er bij aardappelen resistentie tegen Phytophthora staat. Althans, dat is wat we ook vorige week groot in het nieuws hebben gezien. Dus er zijn allerlei mogelijkheden om onze afhankelijkheid van industriële inputs in levende processen, dus ook in de voedselproductie, aanzienlijk terug te dringen. Dat is iets wat mij betreft de hoofdoriëntatie zou moeten zijn, ook van de landbouw in dit gebied. En waar we, laten we zeggen, niet kunnen vertrouwen op de statelijke kennisinstituten. Misschien een beetje akelig om dat zo blunt te zeggen, maar het is wel zo. Ik kom overal boeren tegen. Ik had deze week nog melkveehouders op bezoek die voor LTO bezig zijn een strategie te maken voor de melkveehouderijsector. En die dus eigenlijk ook op zoek zijn naar hoe kunnen we aansluiten op de trend die ik zojuist beschrijf. Hoe kunnen we daar vorm aan geven, zodat wij inderdaad gezien worden als die vertrouwde en betrouwbare bemiddelaar tussen de natuur, de natuurlijke hulpbronnen en de gezondheid van mensen. Daar is bij heel veel boeren een diep verlangen om dat te gaan doen. En daarmee ook weer een maatschappelijke positie in te nemen die respect afdwingt. Die mensen weer, laten we zeggen, een maatschappelijke positie geeft waar ze trots op kunnen zijn. Dat is eigenlijk waar het in de komende periode wat mij betreft over gaat. En dan zie je, als ik hier rondrijd, dan zie je ook al, nu zeker in deze tijd, zie je overal hopen mest, maar ook wel compost op het land liggen. Ik weet niet of jullie dat ook opvalt, maar mij wel. En er zijn dus al mensen bezig met wat heet de recarbonisatie van de bodem. Want het koolstofgehalte in onze agrarische bodems is in de loop van de jaren ook aanzienlijk teruggelopen. En dat is overigens een van de mogelijke bijdragen aan de oplossing van het CO2-probleem in de atmosfeer. Er zijn allerlei methoden om via groenbemesters enzovoort, om laten we zeggen, weer meer koolstof in de bodem te brengen. Maar dat zijn dus allemaal dingen die uiteindelijk samenkomen rondom dat kernthema, wat ik iedere keer toch weer onderstreep. Het kernthema is, we moeten onze positie als mensen definiëren in termen van hoe passen we op de best mogelijke manier in die circulaire processen die eigenlijk in essentie de levensprocessen zijn. Dat is de mentale stap die we te zetten hebben. En als we dat goed doen, dan hebben we hier natuurlijke hulpbronnen waar we echt wat mee kunnen. Een van de dingen die je daarbij zou kunnen bedenken is dat je toe zou kunnen werken naar wat ik noem een hermenging van het boerenbedrijf. Toen ik opgroeide, lang geleden, toen hadden wij weliswaar een akkerbouwbedrijf, maar er liepen toch ook heel wat, vooral mestvee rond. We hadden ook een paar melkkoeien en een paar varkens. Dat was dus, we hadden onze eigen cyclus, om het zo maar eens te zeggen.
Niet volledig, maar voor een deel was dat zo. En wat ik nu, ik kijk gewoon naar wat er in de praktijk gebeurt, op verschillende plaatsen in het land zie, dat is dat er samenwerking ontstaat tussen veehouders en akkerbouwers, om de voedergewassen te laten produceren voor de veestapel. En de mest die gaat terug naar de akkerbouwer. En zo heb je een gesloten circuit, waarin je dus inderdaad die circulaire gedachte vormgeeft. En er is ook al onderzoek gedaan, ook heel interessant, dat blijkt als je, laten we zeggen, elk jaar op je grond de mest hebt van dezelfde bron, dat dan het microleven, de bacteriën in die stroom zich op elkaar afstemmen. Terwijl als je zomaar at random mest haalt ergens uit de peel, ik noem maar wat, dat daar dus ander bacterieleven in zit, in die mest, dan in jouw bodem zit. En daar zit dan als het ware weer verlies op. Hè. Dus zo subtiel zitten die levensprocessen in elkaar. En dat moeten we dus weer helemaal leren. En dat hebben we dus eigenlijk in de landbouwwetenschap afgeleerd. Komt het eigenlijk op neer. Dus een heel nieuw perspectief, ook voor de landbouw. En dan even aanhakend bij mijn tweede punt, de grens. Eigenlijk, als je goed kijkt, is de afzet van wat hier in dit gebied aan voedingsmiddelen wordt geproduceerd, in feite helemaal ingebed in de Hollandse structuren. En ik zou ervoor pleiten om hier ook proberen aansluiting te vinden bij afzetstructuren aan de zuidkant. En eigenlijk zeker als ook die kwaliteit van voedingsmiddelen en de regionale herkomst en de herkenbaarheid van hoe die producten zijn voortgebracht, als je die goed zichtbaar kunt maken, ja, dat een stuk handiger is om dat dan hier aan de zuidkant af te zetten, dan het, laat ik maar zeggen, in de anonimiteit aan de andere kant van de Schelde. Want dat is eigenlijk wat er aan de hand is in die hele landbouwsector. Ik zit in een wetenschappelijke raad waar we studie maken van hoe zit nou eigenlijk dat landbouwsysteem in elkaar. En eigenlijk zijn we daar tot de conclusie gekomen dat hele voedingsmiddelensysteem eigenlijk één grote oefening is in het anonimiseren van producten, van die voedingsmiddelen. Anonimiseren van die voedingsmiddelen. Bijna niemand weet wat je eet, waar het vandaan komt, hoe het geproduceerd is, door wie, enzovoort. En we hebben dat wel eens een beetje onvriendelijk hoor, maar gekwalificeerd als het hele stelsel is op het ogenblik zo opgezet dat het er wel op lijkt dat het gaat om bewuste organisatie van onverantwoordelijkheid. Dat is ook een vrij stevige. Bewuste organisatie van onverantwoordelijkheid. En dat is dus ook eigenlijk de oorzaak van al die, zeggen we, die dingen die we nu meemaken met de finopriniel enzovoort. Dus daar, laten we zeggen, identiteit, helderheid, transparantie, weten hoe en wat en waar enzovoort. Dat zijn dingen die dus logisch voortkomen uit het feit dat mensen zich gaan realiseren. Ja, als ik rotzooi vreet, dan krijg ik dus ook zelf rotzooi. Hè? Zo is het. Dus dat is eigenlijk mijn grote aanbeveling voor de landbouw in dit gebied. En volgens mij, en er zijn ook mensen die denken landbouw dat verdwijnt vanzelf, want we gaan het in fabrieken doen enzovoort. Nou, ik geloof daar helemaal niet in. Dat blijft een belangrijke pijler voor dit gebied. Al is het ook om het landschap open te houden. En al die mensen die in de sector waar ik het nu over ga hebben, hier komen vakantie vieren, kunnen fietsen. Hè? Daar hoor ik ook hele positieve geluiden over, overal in het land, mensen die ik spreek. Dus dat is 1. Nou, 2. Toerisme. We hebben hier natuurlijk eigenlijk toch, laten we zeggen, te maken met
ja, een booming sector. Er wordt op een grote schaal hier geïnvesteerd. Er zijn al belangrijke dingen gerealiseerd. Nou ja, ik hoor natuurlijk daar ook allerlei reacties op. Ook veel van autochtonen hier die het, nou ja, laten we zeggen, teleurgang van het Katzand uit de 50er jaren ook betreuren. Daar hoor ik niet bij, moet ik jullie bekennen. Ik vind dat per saldo hier nu het soort van upgrading plaatsvindt die nodig is. En die deze regio, met name de kust, een zone van toch niet veel meer breed dan een kilometer vanaf de zee tussen Brescia en Katzand, eigenlijk tot een Eldorado maakt van natuur en daartussen gelegen vakantiewoningen. Dat is eigenlijk het benutten van de potentie die hier voorhanden is. In het gebied met de meeste zonuren van Nederland. Met een achterland waar laten we zeggen, je nog echt buiten kunt zijn. En een verder gelegen achterland waar eigenlijk de meest interessante historische en culturele voorzieningen zijn die je kunt denken. Dus in die zin vind ik dit een logische ontwikkeling waar ik heel positief naar kijk. Als ik mijn duurzaamheidsbril opzet, moet ik toch bekennen dat ik laten we zeggen, het gehalte van duurzaamheidsvoorzieningen in die nieuwe investeringen niet in alle gevallen voldoende vind. Laat ik het zo formuleren. We hebben hier in de pal achter 400 nieuwe huizen neergezet, waar in kwaliteitstermen ook wel iets over te zeggen is, hoor ik wel. Waar hier en daar een zonnepaneel te zien is, maar vrijwel niet. En waar dus eigenlijk nu een zeer recente investering eigenlijk de toekomst is overgeslagen wat dat betreft. En dat zou toch wel een aanbeveling zijn die ik hier ook wil neerleggen. Dat we eigenlijk bij al die dingen die nu nog in bewerking zijn, dat we veel alerter zijn. Dat zou ook een aanbeveling kunnen zijn voor de gemeente bijvoorbeeld. Om laten we zeggen, dat aan de maat te brengen van de 21e eeuw. En dat is het in veel gevallen niet. Er is toch heel snel dingen neergezet die mooi ogen, maar die, laten we zeggen, misschien toch de tand des tijds niet al te goed zullen kunnen doorstaan. Ik hoor overigens dat in Waterdunen, de huisjes die daar neergezet gaan worden, mogelijk, er wordt proeven gedaan op dat gebied, zullen worden geproduceerd met 3D-printing en recyclebaar zullen zijn. En dus eigenlijk, als ze een tijd gehad hebben, weer volgens dat circulaire principe de grondstoffen kunnen worden hergebruikt. Dus dat vind ik wel een hele goeie, als dat inderdaad zou gebeuren. Heb ik nog een paar dingen over, in meer algemene zin, hoe we de... Ik wil nog iets zeggen, even... over hoe ik verder kijk naar dit gebied, wat bekend staat als een krimpgebied. En ik zou denken dat er mogelijkheden zijn om van dit krimpgebied een groeigebied te maken. Maar dat vraagt wel inspanningen op verschillende terreinen. Dat vraagt punt 1, laten we zeggen in algemene zin, het versterken van het vestigingsklimaat. We weten dat het ook hier, er zitten ook mensen in de zaal hier die dat gedaan hebben, best goed te ondernemen is. Maar in de toekomst is een perfecte ICT-infrastructuur een absolute noodzaak. Zeker in een perifere gebied als het onze heb je dat nodig om mensen hier naartoe te krijgen. En ik denk dat waar het nu zo is, dat er een trek naar de steden is, dat met al die toeristen die daar rondlopen en al die immigranten die daar wonen, er komt ook weer een tijd dat mensen op zoek gaan naar plekken waar het nog, laten we zeggen, is zoals zij graag willen. Laat ik het maar even noemen. Maar dan moet je wel zorgen dat als je hier, laten we zeggen, van huis uit je werk doet, dat de ICT-voorzieningen in orde zijn.
En dan moet je ook zorgen dat er hier een middelbare school is. Dus het Zwin moet hier wel blijven. Hè? Ik ga me daarover zelf ook voor inspannen in Den Haag om dat geregeld te krijgen. En dan moet je zorgen dat de gezondheidsvoorzieningen op orde zijn. En eigenlijk is dat toch niet in alle opzichten het geval. En ook daar zou ik zeggen, waarom niet kijken wat je over de grens kunt. Hè? Als je in het regiment woont en je hebt een hartaanval, dan is knokken toch dichterbij dan Terneuzen of Goes. Hè? Ik bedoel, zo is het wel. Ik vind eigenlijk dus dat de Nederlandse verzekeraars bereid zouden moeten zijn om voor mensen in dit gebied, en daar kunnen we zelf ook wat aan doen als we dat willen, gewoon arrangementen met die ziekenhuizen af te sluiten. Dus dat valt wat mij betreft in de categorie pak het beste van weerskanten van de grens. Wat ze in Holland beter voor ons hebben, dat halen we daar. En wat ze in Vlaanderen beter voor ons hebben, dat halen we daar. Dat is het principe. En dat geldt misschien ook voor kennisinstituten. Dus rond toerisme hoor ik net, wou jij wat doen. Dat we misschien hier iets kunnen doen samen met Gent en Breda, om hier iets op een kenniscentrum op het gebied van toerisme te maken. Dus op die manier, laten we zeggen, flexibeler opereren aan weerskanten van de grens. En op die manier dit gebied aantrekkelijk maken om te recreëren, maar ook om te wonen. En een laatste opmerking op dat punt. Ik vind eigenlijk dat er op zijn minst een selectief ontheffingsbeleid zou moeten komen voor het permanent bewonen van huizen, woningen, flats die nu een vakantiebestemming hebben. Want er is hier ook tekort aan arbeidskrachten, bijvoorbeeld in de toeristische sector. En als je dat goed regelt, en mensen die willen hier permanent komen wonen, en pa die gaat in de kanaalzone werken en ma die werkt hier in de strandtent, nou ja, dan moet je dus die mensen ook iets kunnen bieden. Dus dat we daar veel flexibeler en toegespitst op wat in deze regio nodig is, werken. Eigenlijk precies zoals al die smokkelaars in de jaren 40 en 50 het hier ons hebben voorgedaan. Dank jullie wel.